never thought you would be a traitor. Always agreeing, saying something else later. You never really did anyone a favor by ignoring every beat of the drum. We never thought you would be unable. Having a laugh, putting food on the table. You used to be so steady and stable, but the rhythm was a little too fast. Nou ben wij van hier ben wij heel wat gewend, maar knieën op rollators hebben we nooit, jongen. Hoe komt dit zo? Nou, we gingen toen hier met knieën hier in een hakje. Maar toen vonden we dat wat saai, dus toen gingen het in bakken die en toen op rollators. En hoe kom je hem dan op rollators? Nou, weer van Nienke gaan nemen hun werk. En hoe reageren de meesten bij jou in het dorp als ze dit zitten? Nou, die moeten wel uitzien. Ja, en iedereen in het dorp die zit hier om te koekeloeren, zie ik wel. Het is mooi er ook om stritten. Wat denk je, zo is dit nou ik mijn orenbeesten gewoon kennen? Nou, maar lietse beesten. Hoe nog een kat op een rollator? Nou, Ik had zelf in de rollen springen. Ja, en gooi hoe dan. die is, we moesten daar uitletten. Een kat die biedt zelf aan de voeten. Maar een knie, als die los is, dan dan snappen ze. ja, komen ze bijna zo rond. En ben je me de wel eens haast in je kwiet trekken? Nou, dat die net met de rollators, maar dat wie wel een keer, wie Sascha, die wie toen een keer uitsprong en toen ging hij toen onder de auto, dus toen konden we het net meer pakken, maar dat is al best lang niet. Maak je een beetje gek wezen om dit te betekenen? Ik denk net dat elke niet dit betekent keer. Nee. En gaat het ik wel eens mis? Ja, Wat gaat er zo al mis? nou dan springen ze eruit op de bakswald om. I want to break free. I want to break free. I want to break from your lies. Hoe is het kooiken maar even? Hoe was het kooiken hem goed beet? Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during suns. This is the end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, stand by and we will watch the flames burn over on the mountainside. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire hollow in soul. I see fire, blood in the breeze, and I hope that you remember me. Mijn vader die heeft thuis
heel veel bomen omgezaagd. En daar hadden we nog heel veel takken liggen. En daar heb ik wat van meegenomen en hierheen gebracht. En een mooi apparaat heb je. Dankjewel. En is die voor jou? Ja, die is helemaal voor mij. Want hoe oud ben je dan? Ik ben nu 9 jaar. Ik heb hier 20 karren ingebracht, dus ik wil wel zien waar mijn hout heen gaat nou. Ja. Mooi de fik erin. 20 karren. 20 karren. Dus u heeft een bos omgekapt. Nee, ja, de tuin hè. Tuin opgesnoeid. Maar ja, er staat heel wat hout in de tuin, dus... Ja. Dus die halve bult die blijft op u. Oh, halve bult. Dat was een hele bult, ja. Het is hier 20 jaar. Ja, 20 jaar. Maar het is in Vinkenga al, nou, ik denk 40, 45 jaar. En 3 keer is hij uitgesteld door de droogte. Daarvan is hij 1 keer aangestoken. Maar hij wordt toch altijd Ja, aangestoken? we hadden aangestoken, maar dat was niet de bedoeling dat hij diezelfde avond, dat was ook met paas, de eerste paasavond, 's nachts, is hij aangestoken door de jeugd. Ach. Denken we. Ja, ja. Hoeft niet hoor. Ja, dat Kan ook wel een 40 ouderen geweest weten. zijn, toch? Ja. Maar toen was hij, werd hij 's ochtends wakker en toen was de bult weg. Nee, we werden s'nachts gewekt. Ja, nou, er allemaal af, allemaal politie, brandweer. Uur of 4 ben ze begonnen te blussen, dat is 's morgens 11 uur. Toen was hij pas uit. Nou, hier een bonk waterzee. En nooit weer willen branden, dat was juli. Dat de rest opbrandde. Ja, dat is dan niet leuk. Dan zit je met een hele rotzooi. Ah, de leuk. Iedereen vindt het altijd leuk. En, ja, dan die eerste paasavond en het is dan weer zo ver dan. Dan heeft iedereen er vol af en altijd gezellig. Nou ja, daar doen we het voor.